iedereen die thuis kijkt en ook iedereen hier in de zaal. Bombinina e conferencia di prensa di AWE Jarason 29 di maart. Het topico di AWE ta revisión di Wolbes y Finbes. Het thema van vandaag is de herziening van de Wolbes en de Finbes. E ora donang ta secretario insular senhor Christopher Frans e também Mike Schumacher di BZK. Na final tem oportunidade para a prensa para fazer pergunta, pero também está presente em sala por fazer pergunta também durante a apresentação. Er is mogelijkheid voor de pers om na de presentatie vragen te stellen, maar ook de aanwezigen in de zaal, die kunnen ook tussendoor vragen stellen. Nu eerst het woord aan de Ecuador, secretario insular, Christopher Frans. Of ook is een herziening, dat er passat robe riba e lijnen die Wolbes e Finbes. Wanneer nos saco e dos lijnen akita lijnen importante, kuta regla nos competencia, die nos gobernación, die nos isla, e tus sobrago arondo DJ. E também último ano aqui tem o tema de comply of explain que no momento que die lijn holandês que conta para Holanda e por it of ta conta para nós também na Bonaire que me sempre explica de como esta conta também para nós ou de como não ta conta para nós. De enquadro sei último ano aqui tem diferentes conversações entre governo de Bonaire e ministério não para o que trata cambio de lei aqui e eu tenho que pensar que pensa positivamente com o trajeto abai anterior entre a governação, entre o aparato não, me pensa caminha e ambtenaar de ambos pensa banda de oceano atrás riba preparação de cambio de lei aqui e também que por pensar que no momento aquilo que tem um conceito, aquilo que vai interessar delante, a mais bem sair for de confiança e não de lo que está prometo esse. E esse é do nome bom gevoel, sentimento, obviamente. Bom, me dá assim introdução cortico também em holandês, para estar com o comando de papimento. Ik heet jullie allemaal welkom bij de bijeenkomst vandaag. Het gaat over belangrijke thema's. En dat is de Wolbes en de Finbes. Dat gaat over de herziening. De afgelopen jaren hebben de ambtenaren van OLB en van de ministeries in overleg getreden en hard gewerkt aan een concept die nu op tafel ligt. En de consultatieronde wordt georganiseerd en verzorgd door het ministerie van BZK. Ik ben zelf positief daarover hoe het is gegaan de afgelopen tijd. En ik heb heel veel vertrouwen in. En ik moet ook zeggen dat, wat ik ook in papiermento zei, dat de Wolbes en de Finbes gaat ook regelen op het moment dat er wetten vanuit Nederland ook geldig zijn voor Bonaire of niet. Dan zouden ze via comply or explain moeten uitleggen waarom wel, waarom niet. Maar wij kunnen dat ook eisen. En dat zorgt ervoor dat ik zeg maar van mening ben dat ik de constatietraject zie wat de herziening betreft, dat het vanuit vertrouwen is dan wat het daarvoor was. Ik laat het natuurlijk in het midden, wat was het daarvoor, maar ik ben er nu en ik kan aangeven dat het vanuit vertrouwen is. En ik ben ook blij met het traject dat BZK heeft ingezet om de consultatieronde zo breed mogelijk te doen. En vandaag doen ze dat ook via deze manier met het publiek. Bon, ik wil het niet langer hebben dan dit. Ik heb Papi Maskazaki. En dank jullie wel. En
ik hoop dat jullie na de presentatie vragen hebben, zodat onze gast Mike al die vragen kunnen beantwoorden. Ik ga ook vragen schieten, dus het zal voor jullie als hij wat vergeten is. Bom, mas dank je. Frans, agora kita a palavra na nosso orador, para Mike Schumacher, die BZK. Dankjewel Christopher Frans. Ik geef nu het woord naar de volgende spreker en dat is Mike Schumacher van het ministerie van BZK. Livestream, van harte welkom bij deze presentatie. Ik ga niet helemaal over de slides die u inmiddels in beeld heeft gehad, maar ik heb nog heel snel gezocht naar een fantastische, charmante foto van mij, maar die hebben we dus niet kunnen vinden. Dus we hebben ons moeten beperken tot een foto van de eilandsecretaris. Nou, oké, voordat het waar is. Mijn naam is Mike Schumacher, zoals ik al ben voorgesteld. Ik ben projectleider bij het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Ik heb 2 projecten en een fantastische werkgroep onder mij. Wolbes Finbes, de grote herziening van de wet openbare lichamen BES en de wet financiën openbare lichamen BES. En daarnaast het onderwerp Comply or Explain. We komen er uitvoerig op terug. Ik heb ook aan het openbaar lichaam als organisator van deze bijeenkomst gezegd, dank voor de uitnodiging uiteraard, belangrijk om met elkaar in gesprek te gaan. Ik geef vele presentaties over de onderwerpen, vaak technisch, vaak minder technisch. Wat ik veel belangrijker vind is uit de zaal en ook voor de mensen thuis te horen wat daar dan in u omgaat. Nou, we hebben maar 2 uur, ik geef het toe. Dus zo lang hebben we niet om erover door te praten. Maar ik vind het veel belangrijker dat u zich uit over de thema's die ik aan de orde stel en daar kritische vragen bij stelt. En nogmaals, wij gaan binnen een afzienbare tijd gaan we met het wetsvoorstel officieel in consultatie, zoals dat heet. Dat betekent dat niet alleen de openbare mag reageren op het wetsvoorstel. En dat betekent dat ook de wetgever vervolgens met die signalen iets moet doen of niet moet doen, afhankelijk van welke kant ze natuurlijk op willen. Maar het is wel belangrijk deze manier van hoor en wederhoor met de mensen die uiteindelijk die wet moeten uitvoeren en waarvoor die wet geldt. Dat wil ik aan de voorkant nog even aangeven. Maak daar dus ook gebruik van. Wat de eilandsecretaris al zei, hebben wij bij dit wetsvoorstel gekozen voor een uitvoerige consultatie. Waarom namelijk? Omdat het heel belangrijk is, weliswaar dat Europees Nederland volgens de grondwet een wet moet maken die in dit geval voor het openbare lichaam geldt, maar het gaat wel over u allen. Vandaar dat wij ook bewust voor gekozen hebben om met dit project, daar gaat een telefoon af, met het project echt uitdrukkelijk en ook aan de voorkant met alles en iedereen in gesprek te gaan. Op alle niveaus. Op ambtelijk niveau en bestuurlijk niveau, maar ook gelukkig nu voor het eerst met u als stakeholders, met u als publiek, met de bevolking. Heel belangrijk om met elkaar te praten over 2 totaal nieuwe wetten. Zoals de eilandsecretaris ook zei, we komen best wel van ver. We hebben natuurlijk de transitie van de Nederlandse Antillen gehad per 10-10-10. Dat is inmiddels al 13 jaar geleden. Daar vinden we van alles van. Daar zullen we deze sessie niet voor benutten. Maar waar ik wel van overtuigd ben dat we nu eigenlijk met deze opzet en deze ruime consultatie ervoor willen zorgen dat er een wet komt te liggen die ook de komende jaren in ieder geval werkt en ook praktisch uitvoerbaar is. Zijn we er dan al in de bestuurlijke verhoudingen of de financiële verhoudingen? Dat denk ik niet, want wetgeving is dynamisch. Het is onmogelijk om een wet te maken die voor nu tot over 50 jaar werkt, uitvoerbaar is, praktisch toepasbaar is en of tot tevredenheid leidt. Dat is bijna onmogelijk. Je moet aan wetgeving blijven werken. En dat heeft niets te maken met het feit dat ik dan mijn baan behoud, want over 5 jaar hoop ik met pensioen te gaan. Maar het is wel belangrijk dat een wetgeving altijd
eigenlijk toegespitst is in de praktijk die je wilt uitvoeren. In de verhoudingen die er moeten zijn tussen Europees Nederland en Caribisch Nederland. Vandaar dat wij dus ook bij het wetsvoorstel, bij het doordenken van het wetsvoorstel, waarbij we natuurlijk ook een heleboel experts hebben gesproken. Zoals gezegd, ambtenaren hebben besproken, politici hebben gesproken. Uit willen gaan van een gelijkwaardigheid. Dat is misschien wel de grootste rode draad, niet alleen door het wetsvoorstel, maar ook door het principe van comply or explain, waar ik in de tweede uur met u verder over wil praten. Daarnaast is wederzijds vertrouwen al gevallen. Het is niet zo dat Europees Nederland een wetsvoorstel in Den Haag verzint en dat hier op een gegeven moment op tafel legt met de boodschap voer dit maar uit. Dat is nou precies de reden waarom we in ieder geval bij dit wetsvoorstel er bewust voor gekozen hebben om dit samen met u allen voor elkaar te krijgen. Om met u allen in gesprek te gaan over de inhoud van een wetsvoorstel. En zijn er dan geschilpunten? Ja, want we liggen allemaal in een democratische rechtsstaat. Bepalen we dat niet alleen? Ook ja, want het is uiteindelijk ook een politiek verhaal. Maar we willen wel aan de voorkant ervoor zorgen dat jullie gehoord zijn en worden over de verdere inhoud en de verdere procedure en de verdere stappen. Vandaar dat wij altijd hier graag terugkomen om met u allen daarover in gesprek te gaan. Het is ook vervolgens, en als u vragen heeft, onderbreek mij gerust. Het is ook vervolgens toegroeien naar een versterking van de vrijheid van de lokale overheden. Het is niet meer zo. Het mag ook niet zo zijn dat Den Haag het bepaalt. Het is immers een wet die nogmaals betrekking heeft op uw situatie, op uw politieke waarheid, op de verhoudingen tussen Caribisch Nederland en Europees Nederland. Dat wordt niet vanuit Den Haag bedacht. Daar zitten misschien een paar mensen die achter een typemachine zitten te typen om een wetsvoorstel te maken en een toelichting te maken, maar het moet al samen met u gebeuren. Dat is de strekking, vind ik persoonlijk, van dit wetsvoorstel, want we hebben niet voor niks gekozen voor 2,5 jaar pre-consultatie. En we gaan nu ook nog eens een termijn van 8 weken in met de consultatie. En zijn we het allemaal eens? Nee. Ik hoop het niet, want dat zou ook niet goed zijn. Is er altijd nog een geschilpunt wat we willen bespreken? Ja. Zoals gezegd, maak daar gebruik van in de periode die nu komt, om daar gebruik van te maken. Maatwerk, ook een term die heel belangrijk is. Hoe kun je nou wetgeving maken die ook past in de situatie waarin we ons bevinden? Er zijn nou eenmaal een heleboel situaties anders in Europees Nederland als je dat afzet ten opzichte van Caribisch Nederland. Dan is het niet zo dat je voor de openbare lichamen een gemeentewet kunt kopiëren. Of een financiële verhoudingswet kunt kopiëren. Omdat je denkt, nou ja, in Europees Nederland werkt dit, dan zal het ook wel werken in Caribisch Nederland. Dat is niet aan de orde. Dus bij alle bepalingen die we hebben opgesteld, hebben we misschien wel eens gekeken als een soort voorbeeld. Hoe hebben we dat in Europees Nederland geregeld? Maar moet je altijd kijken, hoe werkt dat uit in Caribisch Nederland? Werkt dat überhaupt? Nou, we komen daar met comply or explain nog uitvoerig op terug. En daarnaast is het ook zo, en dat wordt ook politiek erkend, er moet een sterkere, coördinerende rol vanuit de minister, in feite de staatssecretaris van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, zijn en komen. Waarom? Omdat het een grote rijksoverheid is met heel veel departementen en iedereen langzamerhand ook op het netvlies moet krijgen dat er ook een Caribisch Nederland is. Dat is misschien tot nu, of tot een paar jaar geleden, onvoldoende gebeurd. Dat zou kunnen. Daar doe ik verder geen uitspraken over. Maar het wordt wel hoogste tijd om echt ook in de betrekkingen naar Caribisch Nederland, in de verhoudingen, uit te gaan van gelijkwaardigheid en van samen doen en vooral verbinden. Daarnaast, ik heb het al even aangekaart, de aandacht voor de uitvoerbaarheid. Wetgeving is een prachtig vak, kan ik uit ervaring zeggen, maar het moet ook uitvoerbaar zijn. Ik ben niet aangenomen, de werkgroep is niet aangenomen om staatsbladen te vullen. Er moet wetgeving komen waarvan wij allemaal vinden, hier kunnen we de komende jaren in ieder geval mee vooruit. Dit is uitvoerbaar, hier kun je iets mee. Terecht ook, en dat is ook niet ongebruikelijk bij dit soort grote wetsvoorstellen, dat ook zelfs in dit wetsvoorstel ook een evaluatiebepaling staat. Nou, wat houdt dat in? We gaan hiermee werken. We gaan kijken naar de uitvoering. We gaan kijken naar de misschien wel elementen die ontstaan, onverwacht ontstaan. En we gaan kijken wat dat betekent voor jullie praktijk, voor de werkwijze, voor hoe de bevolking daarin zit, in alle facetten. En 5 jaar na een werkingtreding van deze wet evalueren wij.
Nou, hoe we dat gaan opzetten, dat zullen we te zijner tijd bekijken. Daar zitten dus ook de financiële aspecten in, maar ook de bestuurlijke aspecten. En we gaan dus een spiegel voorhouden. Hoe heeft dit uitgewerkt? En als dan uit de evaluatie blijkt dat we toch te theoretisch hebben gedacht, dan passen we aan. Want dat is weer het leuke van wetgeven. Je kunt ook aanpassen. En die boodschap ligt niet alleen in Den Haag. Die boodschap ligt ook in Caribisch Nederland. Ook jullie zullen moeten aangeven als het niet werkt. En hoe we dat dan kunnen verbeteren om het wel te laten werken. Dat wil ik jullie ook graag meegeven. Misschien even een paar hoofdlijnen uit het wetsvoorstel. Ik wil niet te diep op de inhoud gaan, want daar krijgen jullie in de consultatieperiode nog voldoende tijd voor om daarop te studeren. De aanleiding voor het wetsvoorstel was eigenlijk, ja, je kunt zeggen, een soort van herbezinning op de bestuurlijke en financiële verhoudingen tussen Europees Nederland en Caribisch Nederland. Het ministerie van BZK heeft in 2019 aan de Raad van State gevraagd: reflecteer eens even op de verhoudingen zoals ze er nu zijn. Nou, daar is de Raad van State dus goed voor gaan zitten. En die hebben een voorlichting opgesteld, ik geloof iets van 42 kantjes, met een visie op de verhoudingen tussen Europees Nederland en Caribisch Nederland. En daarbij hebben ze gezegd, we geven daar een voorlichting over. Daar kun je mee doen wat je wil, want het is vrijblijvend. Maar de staatsrechtelijke inbedding, met andere woorden, de transitie van een land Nederlandse Antillen, dat laten we even voor wat het is. We gaan er nog steeds vanuit dat zoals het nu staatsrechtelijk is vormgegeven, dat dat zo blijft voorlopig. Aldus de Raad van State. Maar ze hebben wel gekeken naar, wat ik al eerder zei, de uitvoerbaarheid van alle aspecten. Hoe liggen die verhoudingen nou in wezen? Het is niet meer zo dat we 1 keer per jaar even langskomen en dan vragen hoe gaat het en dan zijn we klaar. Jullie zijn openbare lichamen. Bijzonder gemeente werd ook wel eens genoemd. Ik zeg het heel simpel en dat doen we in Den Haag heel vaak. Jullie zijn Nederland. Dus hoezo andere situaties en andere verhoudingen en hoezo anders? Nee, het is Nederland. En dat zeg ik vaak genoeg, want daar moeten wij ons end van bewust zijn en blijven. Ik ga graag in de pauze of na deze bijeenkomst met jullie in gesprek of jullie visie op Europees Nederland ook zo ligt. Dat jullie naar Europees Nederland kijken van ja, jullie zijn ook Nederland. Dat zou wel aardig zijn, dat zou ook wel makkelijk zijn. Maar dat is eigenlijk de rode draad als discussie. Hoe zien we elkaar en hoe gaan we samenwerken en blijven we samenwerken? Dus het hele wetsvoorstel gaat ook over een verbetering van onderlinge verhoudingen. En misschien is het ook wel zo dat als je naar de onderlinge verhoudingen kijkt op het gebied van bestuurlijk niveau, maar ook financieel, misschien zit er ook voor 50% communicatie in. Het met elkaar erover hebben. Wat misschien in het verleden ook niet zo vaak gebeurd is of minder gebeurd is. Zolang je het erover hebt, kun je erover praten en kun je stappen zetten. En als de communicatie stopt, in mijn beleving, dan is het klaar met de verhoudingen. Dus ook weer de uitnodiging aan u allen. Maak er gebruik van. Probeer uw kanalen aan te boren om met Europees Nederland in gesprek te blijven. En ik kan u verzekeren, vanuit Europees Nederland doen we dat ook. Ik sta hier niet namens de hele Rijksoverheid. Daar word ik te weinig voor betaald. Maar vanuit Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties hechten wij ongelooflijk aan betere verhoudingen, zowel op bestuurlijk als financieel gebied. Er zijn een paar rode draden, een paar hoofdlijnen in het wetsvoorstel, ook mede naar aanleiding van die voorlichting van de Raad van State, die ik al noemde, die wel de aandacht hebben getrokken. Dan is ten eerste de rol van de Rijksvertegenwoordiger. Nou, hoop ik voor u allen een bekend begrip. Toen de tijd bij de transitie van de Nederlandse Antillen is deze functionaris eigenlijk in het leven geroepen, omdat de provincielaag ontbreekt tussen de openbare lichamen en het Rijk. En toen was de insteek, een Rijksvertegenwoordiger heeft eigenlijk 2 hoofdtaken. Aan de ene kant is het natuurlijk een toezichthoudende rol. Nou, een beetje zeg ik onmiddellijk erbij namens Europees Nederland toezicht uitoefenen in de openbare lichamen. Maar daarnaast heeft hij ook een verbindende rol. Een klankbordfunctie, ook naar de politiek toe. En we hebben gemerkt in de loop van de jaren dat die dubbelrol
niet altijd even gelukkig uitpakt. Dus we hebben nu in het wetsvoorstel opgenomen, en nogmaals met nadruk, het is een voorstel, want we moeten echt de hele procedure nog door. We hebben nu in het wetsvoorstel opgenomen dat de functie van Rijksvertegenwoordiger komt te vervallen. En dat we de taken, en dat was ook eigenlijk het argument van de Raad van State, de taken worden herbelegd bij of de minister van BZK of de gezaghebber. Afhankelijk van wat is functioneel en wat is staatsrechtelijk ook mogelijk om dat op een andere manier te herbeleggen. Dus we hebben eigenlijk het advies van de Raad van State, of de voorlichting van de Raad van State overgenomen, waar de Raad van State zei, de functie zou kunnen komen te vervallen als je de taken en bevoegdheden van de Rijksvertegenwoordiger op een keurige manier kunt herbeleggen. Nou, en wij denken op dit moment dat te hebben gedaan. Maar nogmaals, het gaat nog een heel proces door. Het gaat de consultatie in, het gaat naar de Raad van State, het gaat naar de Tweede Kamer, het gaat naar de Eerste Kamer. Dus er is nog wel een proces gaande, maar dat is een van de hoofdpunten van het wetsvoorstel. Het tweede belangrijke element, in ieder geval binnen de wet openbare lichamen BES, is het verhogen van het aantal eilandsraadleden. Want ook bij de eilandsraad zijn wij vaak op bezoek mogen gaan, ook bij bestuursleden, ook bij de eilandsraad. En die hebben vaak aangegeven, we hebben ongelooflijk veel te doen. En de vraag is of dit met het beperkte aantal eilandsraadleden wat er nu is, of dat realistisch is. Nou, daar hebben we met z'n allen over nagedacht, daar hebben we ook gesprekken over gevoerd. En we hebben geconstateerd dat het handig zou zijn om het aantal eilandsraadleden te verhogen. En bij Bonaire in 2 fases te verhogen. En de reden daarvoor is dat wij ook kijken naar de logistiek, naar de uitvoeringsmogelijkheden. Want in de praktijk zal het zo zijn, als het wetsvoorstel wordt aangenomen, dat je dan van 9 naar 15 eilandsraadleden gaat per 1 januari 27, bij de volgende eilandsraadverkiezingen. En naar 19 gaat per 1 januari 2031. En waarom 19? 19 past exact bij de bepaling van de gemeentewet waarin staat dat het aantal eilandsraadleden afhankelijk is van het inwonersaantal. En jullie groeien ongelooflijk snel. Wat is het laatste cijfer? 25.000 inwoners? Wie biedt? 24. Nou, ik ben in de buurt. Nou, in die categorie geloof ik van 20 tot 25.000 rechtvaardigt dat volgens de gemeentewet 19 eilandsraadleden. Nou, vandaar dat we die koppeling gemaakt hebben. Dat is ook een van de... Ja, een vraag. Kan je wat uitleggen wat je bedoelt met vanwege logistiek? De vraag is wat logistiek betekent in dit proces. We hebben ook van een aantal eilandsradenleden begrepen dat als je naar de uitvoering kijkt, naar de omvang van de griffie, misschien zelfs de huisvesting, dat het lastig zou zijn, hebben wij begrepen, en we hebben er goed naar geluisterd, dat in 1 keer verhogen naar 19 per 1 januari 2027 waarschijnlijk een brug te ver is. Vandaar de fasering. Eigenlijk op verzoek van Bonaire. Op uitdrukkelijk verzoek van Bonaire, ja, zeker. Dat is de achterliggende gedachte. En dat hebben we tot nu toe, dat is ook vaak bij de sessies bij de eilandsraad aan de orde geweest, maar dat was het argument. Ja. Dat is eigenlijk de tweede grote wijziging binnen de wet openbare lichamen BES. Ik ga over naar de wet financiën BES. Dat heeft dus niets te maken, ook een beetje te maken met bestuurlijke verhoudingen, maar met name met de financiële verhoudingen. Ook daarvoor geldt eigenlijk dat ook in de financiële verhoudingen tussen Europees Nederland en Caribisch Nederland wij op zoek zijn gegaan naar vertrouwen. Je gaat niet aan de voorkant alles dichttimmeren aan toezicht, terwijl de openbare lichamen in de tussentijd alles eraan doen om bijvoorbeeld een begroting sluitend te maken. Of om het financieel beheer op orde te maken. Sterker nog, je moet kijken naar de situatie waarin het openbaar lichaam zich bevindt. Dat kan zelfs verschillen per openbaar lichaam. Dat kan zelfs verschillen. Je kunt zelfs het financieel beheer op een eiland in orde hebben. Maar de begroting hobbelt er een beetje achteraan. Wat is dan vervolgens voorgesteld? Want nogmaals, het is nog steeds een voorstel. En de Raad van State heeft dat ook in de voorlichting meegegeven. Kijk eens even naar de manier waarop wij, zeg maar, echt maatwerk kunnen toepassen. En alleen maar toezicht uitoefenen als het aan de orde is. Waarom zou je, zoals eigenlijk nu het geval is,
toezicht uitoefenen, terwijl alles gewoon prima loopt. Ik heb dat thuis wel eens geprobeerd, maar dat gaat niet werken. Dus met andere woorden, we gaan maatwerk toepassen. We gaan alleen maatregelen nemen, helpen, praten op het moment dat een openbaar lichaam zelf aangeeft: dit gaat hem niet worden, dit gaat ons niet lukken. De begroting is niet sluitend, het is niet in evenwicht. We hebben problemen met de bestuursrapportages om die aan te leveren en op tijd aan te leveren. De inhoud klopt niet. Het financiële beheer is niet op orde. Als dat speelt, pas dan zal de toezichthouder zeggen: we gaan eens kijken wat we eraan kunnen doen. We gaan helpen. En we gaan dus niet afwachten, want dat is ook niet in uw belang, van nou is het echt mis. En dan gaan we pas aan de achterkant gaan repareren. Nee, dat moet je voor zijn. Dus ook in dat opzicht, niet alleen door het eigenlijk bijstaan bij het opstellen van stukken, het communiceren, daar heb je hem weer, over stukken aan de voorkant, kun je voorkomen dat er toezicht moet worden uitgeoefend. En vandaar dat we dus voorstellen om eigenlijk 3 regimes te introduceren, zowel bij de begroting als bij het financieel beheer, waarbij we zeggen, afhankelijk van de situatie waarin een openbaar lichaam zich bevindt, passen wij een bepaald stelsel toe. Het lichte, het gematigde of het zware. Voorbeeld, stel u voor dat de begroting niet is vastgesteld, niet sluitend is en ook niet ingediend is, dan zou de minister van BZK kunnen besluiten om in te grijpen. En te zeggen, luister eens, zolang dit het geval is, nemen wij een stukje over. Daar gaan we met u in gesprek. We gaan eens kijken wat er aan de hand is en kijken wat we eraan kunnen doen. Daarnaast zou het financieel beheer perfect kunnen zijn en gewoon door kunnen lopen. En dan blijf je dan vervolgens vanaf. En nu wordt alles op één hoop gegooid in wezen. Als het daar een beetje mis is alles mis. En dat is helemaal niet aan de orde. Nee, je moet het per onderwerp bekijken. Dus, en ik noem dat maar even nogmaals, maatwerk. Je grijpt alleen daarin als het nodig is. En niet als er een dreiging is van, het zal wel op enig moment misgaan. Nee, als het nodig is. En niet meer dan dat. Het moet dus proportioneel zijn. Een vraag. Je hebt er geen aparte wet meer voor nodig zoals bij Station? We hebben, zoals gezegd, de vraag is of er geen aparte wet nodig is als in de situatie bij Sint-Eustatius. Nee. We hebben 3 regimes binnen de huidige Finbes als voorstel. Licht, gematigd en zwaar regime. Wat bij Sint-Eustatius is gebeurd, is dat we een aparte wet hebben moeten maken, omdat daar sprake was, helaas, van taakverwaarlozing. En dan schrijft de grondwet voor, als jij als Nederlandse overheid moet ingrijpen en eigenlijk een soort van in de plaatsstelling moet regelen, omdat het jammer genoeg ergens niet goed gaat, heb je daar een aparte wet voor nodig. En dat is ook terecht, want dat is het zwaarste middel, staatsrechtelijk, wat je kunt hebben. Maar dat is niet één van de stelsels. Want de stelsels die ik beschrijf, passen allemaal in de Finbes. En zijn dus, noem het maar, toezichtstelsels. Daar heb ik geen aparte wet voor nodig. Maar als dat structureel, en dat hoop ik echt niet, en dat kun je ook in mijn beleving voorkomen. Als dit structureel mis blijft gaan, maar dan moet er echt heel wat misgaan, kan ik jullie verzekeren. Dan is daar een aparte wet voor nodig. En dan komt dus de taakverwaarlozing in de picture. Maar dat is uitzonderlijk. Dat is echt uitzonderlijk. Dan heb je echt wel een heel goed verhaal nodig. En dat heeft niets te maken met de begroting is een keer niet sluitend of het financiële beheer is niet op orde. Spreek je dan over artikel 12 gemeente als het zo naar komt? Goh, daar wordt hier gevraagd of ik dan over artikel 12 gemeentewet spreek. Helpt u mij even? Nee, dat op een gegeven moment dat men zegt, nee, er wordt overgenomen een gedeelte van de financiële rijden en zeilen. Ik kijk even naar de specialist, maar ik denk het niet. In Sint-Eustatius het geval was. Ja, dat ging veel verder. Dat ging echt verder. Er werd alles overgenomen. Het budgetrecht, er kwam een regeringscommissaris, de politiek werd overgenomen, democratie werd overgenomen als het ware. Dat had niets met artikel 12 gemeentewet te maken. Dat was echt een maatregel die op basis van de grondwet mogelijk was. En dus in dit geval, Nee. spreek over artikel 12,
dat Bonaire erin kan belanden. Nee. Het is gebeurd in Nederland dus. En in sommige gevallen op een gegeven ogenblik dat gemeenten juist beter kunnen draaien dan niet onder artikel 12 gemeenten. Lijkt me ideaal. Toch? Dus verwacht je dat ook voor Bonaire? Ik verwacht helemaal niks. Ja, nee. Kunt u in de glazen bol kijken? Nee. Ik denk dat als je aan de voorkant communiceert, verbeterde verhoudingen hebt, kun je dingen voorkomen. Wat ik zeg is dat wij juist aan de voorkant dit soort dingen moeten voorkomen. Niet afwachten en dan constateren dat het verkeerd is en dan ingrijpen. Dat heeft ook te maken met verbeterde verhoudingen. Dus ik verwacht niks. Stel je voor, zeg, dat ik dat ook nog moest doen. Dan had ik er nog een apart wetsvoorstel voor nodig, met alleen verwachtingen. Nee, ik verwacht dat gewoon iedereen doet. Ja, klinkt een beetje raar dat wat in de wet staat, maar dat we elkaar ook helpen om daar te komen. Dat verwacht ik niet alleen, dat hoop ik heel erg. Dat noem ik met nieuwe bestuurlijke en financiële verhoudingen. En daar zijn we allemaal, staan we daarvoor aan de lat. Allemaal tegelijk. Niet alleen de Rijksoverheid of Den Haag of wie dan ook de openbare lichamen. Dus nogmaals, als een stuk van herhaling. De charme van het wetsvoorstel bij de Finbes, en ik ga het niet verkopen, hè, daar ben ik niet voor aangenomen. Maar wat het mooie is aan dit stelsel, is het maatwerk. Dat je dus daar ingrijpt waar het nodig is. Dat je daar extra helpt waar het nodig is. En niet over de hele linie zegt, nou ja, het financieel beheer is een beetje niet op orde, want er ligt bijvoorbeeld een afkeurende accountantsverklaring. En dan keur ik de begroting ook maar af. Dat is met dit voorstel in eerste instantie niet aan de orde. Het is geen automatische koppeling, laat ik het zo zeggen. We kijken dan heel goed, wat is er mis? En waar moet je helpen? En waar moet je bijstand verlenen? Dat is maatwerk. Ik zag die een fractie eerder. Ga de gang. Wat betekent dat in concreet voor de rol van CFT? Dat ging een goed vraag. De vraag is ook voor de kijkers thuis, wat betekent het CFT in deze constructie? Het CFT is een adviescollege. En het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties zal met het CFT verder gaan, verder werken en met de openbare lichamen verder werken. En zij adviseren bij een heleboel zaken, bestuursrapportages, begrotingen. Ook als de minister besluit om van stelsel te veranderen, roepen wij ook het CFT van adviseer hier. Want het CFT is natuurlijk bij uitstek de instantie die op locatie, ook met u allen, precies weet hoe het gaat. We kunnen ons geen betere adviseur voorstellen in dat vlak. Dat betekent, zeg ik onmiddellijk erbij, dat ook hiervoor geldt. Dat het niet zo is dat het CFT met Binnenlandse Zaken alleen praat. Of dat Binnenlandse Zaken alleen met de openbare lichamen praat. Het zijn 3 partijen die hier zaken doen. We hebben een toezichthouder, dat is de minister van BZK, volgens de wet. Er is een adviescollege, die adviseert aan de openbare lichamen en aan de minister van BZK. En we hebben een openbaar lichaam. En ik zou graag willen zien, als gaat meneer we vragen, wat verwacht u? Dan krijg ik de vraag weer terug. Nee, ik hoop dat in dat 3-partijenstelsel iedereen transparant en in alle openheid communiceert over één belang. Het op orde zijn van de financiën. Ik denk, deelt u dat? Maar de werkelijkheid is natuurlijk toch, we hebben die discussie natuurlijk eerder gehad, je kent mijn standpunt daarin. De werkelijkheid is natuurlijk wel ook anders. Als een CFT als adviseur, geen interne adviseur, als ik mijn BC adviseer, dan staat het niet in de krant. Als het CFT adviseert, dan staat het met een hele vervelende optekst in de krant. Soms ook niet waar. Over kwaliteit kunnen we het ook nog hebben, hè? Dus nog een discussie. Maar dan, het is niet alleen maar een advies. Was het maar zo? Of komt er in de nieuwe wetgeving een iets andere benadering over de externe communicatie van het CFT over haar advies? Ik zal u vertellen, de wetgeving gaat niet over communicatie. Maar communicatie gaat wel over wetgeving. Ja, dit is een borrelverhaal. Ik geef het onmiddellijk toe. Wat ik daarmee bedoel is het volgende. Wij komen in een situatie waar die in zijn algemeenheid, en dat geldt ook voor de verhoudingen tussen Europees Nederland en Caribisch Nederland,
niet altijd eventjes 100% verliepen. Daar zijn we het ook allemaal over eens, denk ik. Maar wat ik hoop is dat ook met deze nieuwe wet, met meer transparantie over en weer, dat een betere communicatie met een nieuwe overlegstructuur, waarbij, heb je het CFT waarschijnlijk? Dat deze zaken kunnen worden voorkomen, omdat nee, maar als u me even laat uitspraken, want daar hebben we natuurlijk ook met CFT gesprekken over gevoerd. Het gaat erom, en daar zijn echt alle partijen van overtuigd, dat door meer transparantie, minder ruis op de lijn, betere werkafspraken, een interne werkwijze en ook met de openbare lichamen halfjaarlijks met z'n drieën, want het zijn 3 partijen, bijpraten over de gang van zaken, hoop ik dat deze geluiden worden voorkomen. En daar moeten we gedrieën aan werken. En dat is, u hoort mij niet zeggen, dit is binnen een half jaar opgelost. Helemaal niet. Maar ik wil wel iedereen willen uitnodigen om daarop in te zetten, om die relaties, voor zover die al enigszins vertroebeld zijn, om die te verbeteren. En daar heeft elke stakeholder, zowel het BZK als CFT, als het openbaar lichaam, een eigen rol in, maar ook zeker een eigen verantwoordelijkheid in. En laten we eens vooruitkijken in plaats van achteruit. Dat zou mijn advies zijn. Dat doen we heel veel, dus dat is een goed advies, moet je altijd blijven doen. Wat is de reden dat in een eerder concept was het CFT eruit? Hè? De zomer gesproken over provincies en dergelijke, vond ik een beetje bizar, maar oké. Wat is de reden dat CFT er weer is ingeschreven? Met dan een nieuwe overlegstructuur waar BZK dan ook bij zit? Want dat heb ik dan een beetje gemist. Het mooie van wetgeving is, dat is ook de charme van het vak, vandaar dat ik het ook meer dan 20 jaar heb gedaan, is dat het work in progress is. En dat je een wetsvoorstel opstelt in mijn beleving, en ik heb in alle bescheidenheid er best wel een paar gemaakt, vanuit een bepaalde visie, vanuit een idee wat je op kantoor ontwikkelt vaak, en achter een computertje. Maar als je dan vervolgens in contact treedt en je gaat praten en doorpraten en veel communiceren, niet alleen hier, ook op Sabenstation en ook bij het CFT, dan kom je tot andere inzichten. Dat is wetgeving. Nee, dat snap ik. Maar zijn er ook inhoudelijke overwegingen die je kunt delen waarom die heroverweging is genomen? Kun je ons daarin meenemen? Dat we het misschien iets meer begrijpen? Het is een communicatief proces. Laat ik het daarbij houden. Nu het CFT, ik weet niet of er iemand van het CFT hier zit, maar nu het CFT hier niet zit, vind ik het niet aan mij om mijn perspectief hier op tafel te leggen. Het is communicatie en communicatie duurt lang. En dat is een proces. En het wetsvoorstel zoals het nu op tafel ligt, staat BZK achter en er staat CFT achter. In grote lijnen. En dat vind ik veel belangrijker dan de discussie, met alle respect, van hoe hebben wij ertoe besloten om na een eerdere versie toch een andere versie te schrijven. Uiteindelijk, Wacht even. Ja. Uiteindelijk leggen we ons daarbij neer. Alleen het is zo goed om te begrijpen. Maar goed, als dat... Communicatie is niet altijd te begrijpen. Ik heb een vraag. In hoeverre, we praten over CFT, maar AFM, in hoeverre wordt ook advies ingewonnen via AFM, autoriteit? Financiële markten. De vraag is wat de rol is van AFM. Binnen dit wetsvoorstel? Niet. Nou, dat kan best wel kloppen, maar... Dat klopt. Ja, neem dat voor mij aan. De rol heeft wel veel te zeggen over een eiland. Als de hele markt in elkaar dondert, consequentie is voor de totaliteit. Dus wordt geen advies ingewonnen, dat zit voor zo'n wetsvoorstel zitten jullie misschien een heleboel mensen ook uit Bonaire, Nederland, maar misschien vragen jullie iets van CFT, maar die autoriteiten financiële markt. Ik noem een voorbeeld. Bijvoorbeeld WebNV. Deze krijgen bepaalde adviezen, maar ze zitten meestal aan het maximum wat AFM aangeeft. Het heeft grote consequenties voor de bevolking. De bevolking wordt weer vertegenwoordigd door de eilandsraadsleden. Dus de eilandsraadsleden die geven aan wat ze willen voor een openbaar lichaam Bonaire, maar de consequentie moet de bevolking plukken. U dicht mij meer mandaat doen dan ik heb.
Ik ben wel een sim. U wilt nou maatwerk zoeken in de vergoedingen van mij, begrijp ik. Daar kunnen we het na deze bijeenkomst wel over hebben. Nee, alles heeft met alles te maken. Maar dat is natuurlijk niet een autoriteit die binnen deze Finbers een expliciete rol heeft. Anders dan op een wat hoger abstractieniveau kijken naar de financiële markt in zijn totaliteit. Dat is ook niet aan de wetgever om daar sturing aan te geven. Wat we bijvoorbeeld wel doen, het wetsvoorstel voorleggen aan de Rekenkamer. Omdat die iets dichter in de contouren zit van financiële verhoudingen. Ik zou u willen uitnodigen, ik weet niet of ik nou mijn collega Robin Bos voor het blok stel, om na die gelegenheid om daar even, want dat is een specialist bij uitstek financiële markt, hè? Ja, hij zegt ja, gelukkig. Nou, ga daar dadelijk even verder, want dat vind ik een iets hoger niveau zeg maar, dan de wetgeving. Akkoord? Goed. Ik heb nog één vraag. Ja. Als de basis is het wetsvoorstel niet vanuit Den Haag bedacht, hoe spoort het dan met de opmerkingen van Wendy? Nou, ik denk wel, ik snap dat hoe de politiek werkt. Wij willen alleen graag, als je participatief met elkaar spreekt, ook willen begrijpen. En ik kijk jou er niet op aan. Als het politiek is of CVT opmerkingen, zou ook in zo'n heroverweging, dat is participatie. Dan ga je respectvol met Bonaire om. Wij zouden het graag willen weten. Wat is dan de 10 punten of 5 punten waarom het heroverwogen is? That's all. Ja, ik vind op zich, kan ik nog wel meegaan in de vraag, maar ik zit even naar de praktische uitvoering ervan te kijken. Want we hebben met heel veel mensen gepraat. Ook met u. Meerdere malen, jaren achter elkaar. Wij komen dan tot een bepaald voorstel. Niet meer dan dat, hè? Dat wil ik nogmaals benadrukken. Het is een voorstel. Vervolgens zitten we in een proces, hoor en wederhoor als het goed is, waarbij elke stakeholder van zijn eigen verantwoordelijkheden meldt wat in het wetsvoorstel zou moeten staan. En dan is het een beetje flauw om te zeggen, maar dat is het uiteindelijk aan de wetgever, lees de staatssecretaris van Middellandse Zaken en Koninkrijkssalaris, om te bepalen, dat vind ik acceptabel, dat neem ik eruit, dat neem ik mee, enzovoort. Ander voorbeeld, ik wil niet afwijken van het thema, ander voorbeeld. Er is ooit, stond ook in het wetsvoorstel, maar over even een beeld te schetsen over hoe zo'n proces loopt. We hebben uitgevoerig gesproken, ik geloof een jaar geleden, over de goedkeuring van personeelsbesluiten binnen het openbaar lichaam. De gemeentewet kent dat systeem niet. Vanuit Bonaire werd gezegd, ja, het staat in de wolbes dat personeelsbesluiten moeten worden goedgekeurd. Wat is dat voor ondemocratisch gedoe? Daar hebben we goed naar geluisterd. En we hebben... We hebben die rol van de RV maar juist het artikel van de wolbes zo belangrijk is. Want we hebben helemaal niet gezegd om het helemaal weg te halen. Hè? Maar dat hebben jullie wel gedaan. Dat kan ik me wel herinneren, maar goed. We moeten de bewegende beelden van die bijeenkomst dan even terughalen. Ik heb begrepen dat u het niet aan de orde vond om personeelsbesluiten ter goedkeuring voor te leggen. Dat hebben wij dus inderdaad in de wolbes geschrapt. Vervolgens is het de vraag, moeten wij dat dan weer met iedereen overleggen? Of haal je die input op en probeer je een balans te bereiken in een goede wetgeving? Is het niet bereid voor een volksraadpleging? Een volksraadpleging? Ik dacht dat... Ik dacht dat dit al een soort van was. Maar het is een gezamenlijk proces. Nogmaals, die internetconsultatie is er dus ook voor, hè, om dit in te brengen. Maar je moet op een gegeven moment tot een wetsvoorstel komen en er zit inderdaad een politieke component aan, waarbij de staatssecretaris van Middellandse Zaken en Koninkrijk zegt van, dat neem ik over, zo zie ik dat, dit is mijn visie, dit denk ik te kunnen verdedigen in de Tweede en Eerste Kamer. Visie op het CVT erin. Die zo zoeken. Dus wij snappen natuurlijk dat de staatssecretaris, de minister of het kabinet besluiten nemen waar wij, het gebeurt meer. Ik werk ook al meer dan 40 jaar, het gebeurt ook in Nederland. Wij zoeken naar de visie van de staatssecretaris dan, om het te kunnen begrijpen. Heel flauw, ik zou zeggen lees de toelichting. Want daar staat hij in. Nou, wat doen we dan maar?
Dat is meer dan een vraag nu. En dat zijn ook de stukken die natuurlijk ook in de consultatie op tafel leggen. Het wetsvoorstel, maar ook een zeer ruime memorie van toelichting. Daar staan de argumenten in, op basis waarvan wij op dit moment hebben gezegd, ja, wij dichten het CFT die rol toe en we hebben het zo beschreven en zo toegelicht. Dat hoort erbij. Dat maakt deel uit van het wetsvoorstel. En dat is dus de visie. Je hebt de toelichting geschreven waarschijnlijk. Nou, ja, ik heb ervoor gezorgd dat die toelichting er komt. Ik heb hem wel eens gelezen. Nou, wat is het hoofdargument? Dat de toezichthouder behoefte heeft aan een adviseur ter plaatse. Die de openbare lichamen kent, die de constructie kent, die de omstandigheden kent en die eigenlijk als geen ander kan beoordelen wat nodig is. En ik zeg er onmiddellijk bij, het is een adviescollege. Want het is rechtens ook zo dat de toezichthouder daarvan zou kunnen afwijken. Oh, dat gebeurt ook regelmatig, dus ja. Dat is een retorische vraag, neem ik aan dit. Nee, dat heeft ook de staatssecretaris met Borin gedaan en daar zijn we haar heel erg dankbaar voor. Met Aruba zie je dat moeten komen. Dus dat is het issue niet. Maar met name, van wat is nou de reden waarom... Hè? Dus nou, je zegt het heel helder, ik probeer het samen te vatten. Eén, het is politiek, de staatssecretaris heeft besloten. En als we inhoudelijk haar overwegingen willen lezen, dan moeten we naar de... Zeker. En als dat wil ik ook meegeven, als dat bijvoorbeeld bij de Raad van State, maar ook in beide kamers van de Staten-Generaal, onvoldoende is, dan zullen er allicht vragen over komen. Dat is ook het politieke spel. Dat hoort erbij, dat is het proces. Kennen we, ja. Ja, nee, ja, maar dan had u van mij ook gelukkig geen ander antwoord verwacht. Nou, de inhoud, maar ik ga het wel lezen. Dus kan... Die uitnodiging staat. En daar ga ik er graag nog een keer op terugkomen. Zeker. Ik wil overgaan naar het tweede onderwerp met uw welnemen. Voor de volksraadpleging gaan starten. Hoe democratisch ook, zeg ik meteen erbij. Comply or explain. Dat is een prachtige term. Dat staat eigenlijk gewoon pas toe of leg uit. Waarom daar ooit een Engelse term voor verzonnen is, weet ik eigenlijk ook niet. Ook wel iets wat vanuit de voorlegging van de Raad van State kwam. Uit hetzelfde advies trouwens, uit 2019. En waarvan het kabinet toen de tijd ook heeft gezegd... ja, daar moeten we wel iets mee. Want wat hebben we gedaan per 10-10-10? Ook omdat het allemaal heel erg veel werd qua wetgeving. Toen hebben we rijksbreed besloten, nou even dimmen met allemaal nieuwe wetgeving. De Wolbes hebben we toen opgesteld, de Finbes, belastingwetgeving, een paar onderwijswetten. Het was heel erg veel. Gelet op de nieuwe situatie waarin de openbare lichamen zich per 10-10-10 bevonden. Dus we hebben bewust van aan het begin gezegd, even rust op de plaats. Want wetgeving is leuk, maar het moet ook uitvoerbaar blijven. Echter, na zoveel jaar, en ik geloof dat de commissie Spies in 2015 daar al mee begon, werd gedacht van ja, ho even, dit is wel een hele mooie, maar langzamerhand moeten we ook een stappen gaan zetten naar, wat ik al eerder in mijn presentatie noemde, op met z'n allen naar een gelijkwaardig voorzieningenniveau. En dat doe je niet altijd met legislatieve terughoudendheid. Dat doe je juist met het omgedraaide. Dus wat betekent dit uitgangspunt in wezen? Alle beleidsintensiveringen en wetgeving in Nederland gelden in principe ook voor Caribisch Nederland, tenzij er redenen zijn om dat niet te doen. Dan heb je het over gelijkwaardigheid. Wat zou bijvoorbeeld een reden kunnen zijn om het niet te doen? En dat moet dan vervolgens ook expliciet worden toegelicht. Het is niet uitvoerbaar hier. Die tenzij die wordt ook niet bepaald? De tenzij wordt bepaald door een niet uitputtende lijst van criteria. Door welke orgaan? In principe zijn die uitgangspunten rijksbreed bepaald en hebben we daar ook de openbare lichamen uitvoerig over gesproken. Wat zijn nou criteria aan de hand waarvan wij zeggen, ja, dit is redelijkerwijs niet toepasbaar. Uitvoeringskracht. Zou een reden kunnen zijn. Als ik tegen u zeg, ik ga beleid maken voor het aanbrengen van voorswerende middelen, dan begrijpt u ook dat dat voor Caribisch Nederland niet geldt.
Er zijn een heleboel wetten in Europees Nederland of beleidsintensivering in Europees Nederland die hier gewoon niet voorkomen. Wat het zekerheidje is, zeg ik maar meteen erbij, wat hierachter zit, is dat in tegenstelling tot voorheen, elk departement bij dat beleid en bij die wetgeving moet toelichten en dus ook in gesprek gaan met de openbaar lichamen wanneer ze een uitzondering willen maken op comply. En op het moment dat ze geen uitzondering maken, hè, want ze moeten er ook nog aan waarschijnlijk oefenen. Ja. Dus het is een transformatie. Is het dan zo dat het wel ook voor de Philips Nederland geldt? En is dan ook zo, mochten ze dat niet in de begroting hebben meegenomen, dat het beleid en de wetgeving leidend is? Of? Dat zijn een heleboel aspecten bij elkaar. Ik kom er ook zeker nog een beetje op terug, want op het moment dat je samen met de openbaar lichaam besluit om een bepaald beleid of wetgeving van toepassing te verklaren, daar hangt een prijskaartje aan. We hebben eind vorig jaar, hebben wij een wetgevingsoverzicht gepubliceerd, wat ook uitdrukkelijk met de openbaar lichaam is afgestemd, waarbij we gezegd hebben, waar zouden we nou de komende jaren op het gebied van wetgeving aan moeten werken om heel langzamerhand toe te groeien naar dat gelijkwaardig voorzieningsniveau. Daar staan niet alle wetten op die iedereen hier in de zaal misschien zou wensen, maar het is een eerste stap om te komen tot een verbetering van de wetgeving, een aanvulling van de wetgeving, bijvoorbeeld BSN-nummers. Ik heb een krantartikel een paar weken geleden, BSN voor studenten, dat soort dingen. Om dus allemaal eerste stapjes te zetten om te komen tot dat fantastische doel, gelijkwaardig voorzieningsniveau. Dat doe je ook niet in een jaar. Dat is een proces. Dit is een eerste stap. Datzelfde gaan we ook doen op beleidsmatige gronden. Het hoeft niet altijd met wetgeving te maken te hebben. We gaan er ook naar streven dat wij rijksbreed, zo vlug mogelijk als het aan mij ligt, komen tot een beleidsoverzicht. Waarbij we ook samen met de departementen, samen met de openbaar lichamen kijken, wat zou er nou op korte termijn moeten gebeuren? Wat zijn nou de eerste stappen die je wilt zetten om naar een gelijkwaardig voorzieningsniveau toe te gaan? Natuurlijk zijn er verschillende prioriteiten. Als iemand in de zaal tegen mij zegt van luister, wij constateren dat hier gaten in de wegen zitten. Het wordt hoog tijd. En iemand anders zegt, ik wil eigenlijk nog dat er een speciale school moet komen voor een bepaalde categorie studenten. Dan horen wij dat allemaal aan. Maar we weten ook allemaal, zoals we hier zitten, dat je niet alles tegelijkertijd kunt introduceren. Want dat heeft ook met uitvoeringskracht te maken. Dus ook en stappen kunnen zetten om dus, zoals gezegd, dat gelijkwaardige voorzieningsniveau te bereiken. Dat doe je ook niet in een jaar tijd. Dat is een proces. En alle gesprekken die ik tot nu toe heb gevoerd, en dat begrijp ik ook heel goed, ook, met name ook gesprekken met het openbaar lichaam, nou ja, zorg ervoor dat het vooral niet allemaal tegelijk is. Ja, nee. Dat ga je niet redden met de bezetting. En met een aantal ambtenaren, en met de bevolking, en met iedereen die het aangaat. Dat moet je bouwen, daar moet je aan bouwen. En daar waar nodig, is ook bijstand nodig vanuit Binnenlandse Zaken of vanuit andere departementen. Zowel in geld als in middelen. Maar hebben jullie een prioriteitenlijst? Daar gaan we aan de bak. Daar gaan we aan de slag. We hebben eerst ervoor gekozen om het proces neer te zetten. Dat ga ik ook in de komende dagen met het openbaar lichaam bespreken. En als dat staat, als dat construct helder is, dan wordt zelfs ook een brief over naar de Tweede Kamer gestuurd te zijn altijd. Dan gaan we bouwen op de inhoud. En is dan iedereen tevreden? Nee. Maar we proberen wel stappen te zetten. En dat is, vind ik persoonlijk, off the record, vind ik het belangrijkste aan het hele verhaal eigenlijk, dat je niet achteruit kijkt, maar vooruit kijkt. Ik heb geen wetgevingsoverzicht vastliggen voor de komende 10 jaar. Er komt geen beleidsoverzicht dat in beton gegoten is. Daar moeten we samen aan werken. En langzamerhand, en dat is het streven, moet er, wat mij betreft, een gelijkwaardig voorzieningsniveau komen. Dat is eigenlijk misschien wel de stip op de horizon. En hoe sneller natuurlijk, hoe beter, maar het moet wel uitvoerbaar zijn. Het idee van compliance, brengt compliance, brengt dan ook
geldt of ook dan voor oude dingen? Dat het dan terugwerkend wordt? U vraagt dan de wetgevingsjurist en die zegt altijd ja maar, of dan zei niet. Ja, dat heb je met juristen. Dan kunnen we ons indekken voor het antwoord dat we geven. Niet met terugwerkende kracht. Maar het zou wel zo kunnen zijn, dus alleen nieuwe wetgeving betekent dat. Het zou wel zo kunnen zijn dat er een wijziging plaatsvindt op een bestaande wet. En dat betekent ook dat je moet toelichten waarom het al dan niet voor Caribisch Nederland moet gelden. Je kunt ook een wet wijzigen, een bestaande wet wijzigen, met een beleidsintensivering bijvoorbeeld. En dat betekent dat je ook dan moet toelichten, binnen het stelsel wat er is, of het voor Caribisch Nederland geldt. Een heel concreet voorbeeld. Stel je voor dat je het hebt over het fiscale stelsel. Dat wijkt af van het stelsel wat in Europees Nederland geldt. Kijk naar onderwijs. Die hebben eigenlijk vanaf het begin ook, wat ik heb begrepen, onderwijsprogramma's opgezet die anders zijn dan in Europees Nederland. Als je daar intensiveringen aanbrengt, hoef je natuurlijk niet meer uit te leggen dat dit voor Caribisch Nederland geldt. Want dat stelsel geldt al voor Caribisch Nederland. Maar op het moment dat je met nieuwe wetgeving zou beginnen, en we hebben natuurlijk een aantal wetsvoorstellen ook binnen onze zaken, de wet beoordeling integriteit, de wet participatie, allemaal met dit soort wetsvoorstellen zul je moeten toelichten, geldt het ook voor Caribisch Nederland of niet, of deels, of hoe dan ook. En dat is de charme van Comply or Explain. Je moet er namelijk aan de voorkant over nadenken wat dit doet met een ander stukje Nederland. Ja, ik merk dat bij Comply or Explain dat er dan een nieuwe wet die vaak is gestoeld op andere wetgevingen in Nederland. Daar is ook nog bij, maar door te zeggen, dit is meteen niet toepasbaar op Caribisch Nederland, daar geldt die oude wet ook niet voor. Dus als je die oude niet op een bepaald ook van toepassing verklaart, wordt die nieuwe ook heel vaak niet toepassing. Eens. Dus zit alsnog met hetzelfde probleem. Maar, zeg ik onmiddellijk erbij, dat zou geen alibi mogen zijn om niet na te denken over de nieuwe constructie in dit geval. Helemaal mee eens. Gelukkig. Gelukkig. Ik doe niet anders. Want dat is te makkelijk. Nee, dat gebeurt vaak. Ik begrijp dit als je het over de stelsels hebt. Waarbij departementen zeggen, luister, dit is zo'n eigen stelsel. Ja, daar kun je niet opeens iets anders van maken. Maar in zijn algemeenheid geldt dat als je ook maar nadenkt aan een wijziging of intensivering, moet je je realiseren aan de voorkant, wat heeft dit voor impact, of zou dit voor impact moeten hebben voor Caribisch Nederland? En we hopen, en dat spreekt de staatssecretaris ook regelmatig uit, dat ook de wetgevingstoetser daarop kijkt, de Raad van State daarop kijkt. En ik kan u verzekeren, dat ziet u ook in alle berichten, dat de Tweede Kamer er heel vaak naar kijkt. Want we hebben onlangs een groot verslag gehad over het wetgevingsoverzicht wat in december is toegezonden. Daar moeten we in de bak. Dat is echt wel een dingetje. Wat ik dus belangrijk vind, en wat ik dus ook wil zeggen, ik ben ontzettend blij dat dit overal op tafel ligt. Want in mijn beleving lag het 2 jaar geleden niet overal op tafel. Dat is een eerste stap. Awareness heb ik ooit wel eens geleerd in Bonaire. En daarna doorpakken. Maar daar heb ik geen Engels woord voor. Goed. Ja, hoe moet ik Comply or Explain zien in verhouding met grondwet artikelen 132a lid 4? Ja, de duiding van 132a lid 4. Volgens mij staat erin. Dat is een definitie. Een paar artikelen ken ik. Ja, maar Comply or Explain denk ik meteen aan toepassen of uitleggen waarom het niet toepasbaar is. Yes. Maar die artikel in de grondwet zegt, voor deze openbaar lichamen kunnen regels worden gesteld en andere specifieke maatregelen worden getroffen, met het oog op bijzondere omstandigheden waardoor deze openbaar lichamen zich wezenlijk onderscheiden van het Europees deel van Nederland. Ja, maatwerk. Ook ertussen kijken hoe het wel toepasbaar kan zijn. Ik vind het een fantastische vraag. 132a, vierde lid, geeft namelijk exact aan wat het differentiëren is. Wat maatwerk is. Wat comply or explain is. En wat het verhaal erachter is. De grondwet bepaalt dat wij andere regelgeving kunnen maken voor Caribisch Nederland ten opzichte van Europees Nederland. En de Wolbus bepaalt zelfs, 137, ik geef er één terug, waarin staat dat je zelfs binnen de openbare lichamen kunt differentiëren. En terecht, dat is nou precies de rode draad door het hele verhaal, maatwerk. Gelukkig heeft de wetgever op grondwetsniveau dus gezegd, het is al logisch dat daar een onderscheid is. Dat stond eerst in artikel 1 lid 2 van het statuut zelfs, bij de transitie. Gelukkig staat het nu in de grondwet, want daar hoort het ook. Dat geeft exact aan waarom wij dus aan de voorkant moeten denken, moet er een onderscheid zijn en waarom?
voorbeeld te noemen. Dat laat ik helemaal niet over. U bent belastingconsulent of niet? Oké. Het feit hoe een wet uitwerkt is één. Daar zitten nou eenmaal een paar wetten bij die verplichtingen oproepen voor alles en iedereen. Dat geldt ook voor ons. Het is wel zo dat Comply or Explain aangeeft, kijk eens even naar Europees Nederland en is het handig om dat te introduceren. Maar u hoort mij niet zeggen dat dat dan altijd positief moet uitwerken. Want dan heeft financiën een probleem, denk ik. Wat wel zo is, we zouden al met z'n allen moeten streven naar een gelijkwaardig voorzieningenniveau. En dat is denk ik ook wel de crux, wat mij betreft, bij Comply or Explain. Ik kijk even naar de moderator. Hoe zit ik in mijn tijd? En hoe zit de zaal in zijn tijd? Nog een max half uurtje. Dus ik denk dat rondvraag wel. Rondvraag. Nou, de rondvraag staat, dames en heren. In ieder geval dank voor uw aandacht. Wij staan open voor vragen, het spreekt voor zich. Ik heb ook begrepen dat als u nog aanvullende vragen heeft, of na de borrel, maar ook geloof ik via het openbaar lichaam, zouden die kunnen worden ingebracht. En die komen dan, als u het binnen nu in de week doet, komen ze bij mij terecht. En anders zit er een dag tussen. In ieder geval 6 uur. Dus veel dank voor uw aandacht, voor de interactiviteit. En ik hoop echt, laten we nou het verleden eens even rusten en laten we eens naar de toekomst kijken. Naar betere verhoudingen en een gelijkwaardig voorzieningenniveau. Dank u wel. De rondvraag. Ik weet niet of dat in een vierkant kan, maar we noemen het wel zo. Toch? Of was het zo overtuigend dat iedereen denkt, het wordt tijd voor de borrel? Of de rondvraag start in de borrel, dat komt ook vaak voor. Oh, er is geen borrel. Oh, sorry, ik dacht dat er nog een drankje was. Maar... Stond er niet op de begroting. Ja, nee. Ja, geef dan. Dank u, meneer Schumacher. Bedankt, meneer Schumacher. Ik kijk nog heel even naar de zaal voor eventuele persleden of andere aanwezigen die vragen hebben. Voor of Christopher Frans, of misschien voor Mike Schumacher zelf. Geen vragen? Nee? Zie ik maar als een compliment. Dan gaan we afronden. Iedereen bedankt voor hun komst. Ook de kijker thuis bedankt voor het kijken. Aanwezige persleden ook bedankt voor het komen. Nós também finalizar a parte aqui da conferência de prensa de AOE geração 29 de março. Não tem mais perguntas, dus muito desejamos um douche à tarde verder en te próximo dia. Klinkt fantastisch. Goed zo.